Duidelijk, het gaat net de goede kant op. En we hopen al dat het vaccineren nou zo gauw als mogelijk plak vinden kan. Nou, dan worden stappen daar zet. En dan heb je weer een vaccin wat dan weer naar de ogen zo. Dan komt er weer goed. Nou ja, dat is wel heel spietig. Want we merken echt dat de mensen hun nog beginnen te krijgen. Dat Elsen hier verlangt naar de maaitijd in de simmer om er weer op uit te kennen. Maar ja, mensen, we binden nog net. We moeten nou maar al controle zetten. Hou je alsjeblieft aan de coronaregels. Oordelmeter afstand houden. Moeilijk kapjes op dwaan. En elkaar geen handen aan. Dat is toch het allervernaamste. De coronabesmetting zien het nog het eerste rennen in rap tempo op. Bij koekjesfabriek Helma in Holm zijn 33 besmettings. Er is ook één persoon verstoren onder gevolgen van het virus. De schrik zit er bij de meiwerkers bot in. Daarna is binnen de internaat, Blijen en Holwert 10-tal besmettings, feestjes en bijeenkomsten in soepketen. Officieel weet ik van niks. Hè? Want de GGD heeft mij net geïnformeerd over uitbraken in die dorpen die Joniërs neemde. Onofficieel word ik benaderd door mensen, riesleden bellen mij, oren mensen bellen mij, die matje hadden de zwaar genomen. Ja, en daar matje ik me ook zwaar genomen, want dat liet zien dat mensen haar net onder regels houden. En het is net zozeer een handhavingsprobleem als wel een gedragsprobleem. Elsen weet wat er dwaamaat en wat er net dwaamaat. Dus oordelmeter afstand houden. Net in een kate zitten, gaan we al 10, 15 jongeren en een heel gezellig met elkaar. En net elkaar handen aan dergelijke. Daar moeten mensen elkaar onthouden en elkaar ik op aanspreken. Dus ik doe een oproep aan al die mensen. Spreek elkaar er nou op aan. Bel je net de gemeente of de politie, maar zeg zelf even van: hey jongen, zoek er net een moeilijk kapkop aan. Zoek er net even op denken. Aan de coronaregels, want het gaat ik om mijn leven of om dat van die noise. Dat het virus om hem heen griept in het noorden van Noord-Eerst zorgt voor een soort onrust in de dorpen. De gemeente probeert in de informatievoorziening en op het merk van handhaving direct op te anticiperen. Wij hebben een aantal mensen ik onderskreun, al jeder, al je roer, en ik heb een aantal namen en die zal ik bellen, maar ik ken die mensen, ja, ik jij dat, hè? Dus ik ken net zeggen van ja, joh, ben fout. Nee, ik zeg van ik jij wel eens wat en Soenjo er ik om denken willen. Dat is wat ik zeggen ken, want ik maak die mensen valselijk beschuldigen en daar maak ik heel voorzichtig mee. Dus het enige wat ik dwang ken is jonken de politie vragen en is boos om extra goed op te letten overal. Is de mensen oproepen van mensen houd je hem nou aan die regels, want ja, de besmettingen rennen weer op. Verknal nou die maat die simmervirus net, hou nou vol totdat het vaccin er is. Dan kunnen we machine aan op het goede moment weer naar boeten. Dus neem die oordelmeter afstand in acht.